ben dus dadelijk even fort, maar wat vies je ervan? Dat is toen fort wist? Ja. Ja, dat is nou weer dat. Nou, ik geloof het wel. Geweldig. Je bent delayed. De delayed. Ja. Nou, delayed. Het is de bedoeling dat ik hier naar New York tassel. Let zo vliegtuig gaan. Even meer om 2 uur. Maar het is nu zeg maar uitgesteld naar zo'n uur. Dus ja, nou ja. Stik je maar wat. Stier. Ik zit net al in de auto. Naast me zit Jan Jelle Klomp, de eigenaar van het welvermaarde Woordnet. Bekend van, ja, waar is die site ook bekend van? Ja, dat is bekend. Iedereen die kent het gewoon. Het is gewoon bekend omdat het bekend is. Nou, ik ga je een brief gekregen van die vrouw van Norwegian Airlines. Want er weer iets mis met het vliegtuig begrepen. Dus daarom kon het vliegtuig wat deze mannen nog in New York stier, kon net naar Amsterdam te komen en moest er een oorvliegtuig uit Kopenhagen komen. Nou joh, het kan verkeerd. Maar ik heb 6 bankjes. Kregen de man. Plus we 15 euro op onze boarding pass kregen om even een lekker bier te drinken. En een bitterbal te nemen, zei die vrouw en ik weer. Wat viel je ervan meneer dat je zo'n compensatie kreeg van de vliegtuigmaatschappij? Nou, dat is heel erg fijn inderdaad. Hè? Ja. 6 bankjes de neus. Wat gaan we betalen voor die ticket? Minder. Hoeveel houden het helemaal tegen? Nou, iets van 300 euro. Ja. Dat kan wel uit. Die gaan vaker aan. Geweldig. Ik ben nogal betierd wekker worden. Dat komt denk ik omdat ik een jetlag heb. Zo, nou we stappen nou correct even nu onze Airbnb uit. We zitten hier ergens in een soort van Chinatown. We zitten in Chinatown net? Ja. Ja, we zitten in Chinatown hè. Dus alles is hier haast Chinees hier. Dat is wel gek, want de beste is gewoon in New York, in Amerika. Maar dan had soms een beetje het idee van ik ben gewoon in Azië hier. Maar wat denk je van, kom ik in New York, ben ik Friese invloeden? Nou ja, Stuyvesant, hè? Stuyvesant en de Fries. Ja, dat zei dat van meer het al zijn, die komt van Piepergeer. Bij de Stuyvesant dat wie een Fries en die wie hier de baas destijds in Nieuw-Amsterdam. Nieuw-Amsterdam wie steeds maar voordat het New York weer. Wist u dat hoor? Ja, dat wist ik wel. Dat is me direct verteld. Oh ja, dat is hier ik. We moeten dus eerst even een metrokaartje keepje. Ja, Peter Stuyvesant weer dus van origine een Fries. Ik had er wel zin in, hè? Even met dat beeld van Peter Stuyvesant zien. En die wie op een gegeven moment dus baas in Nieuw-Amsterdam. Dat is de basis van New York. Bij de volgende moeten we eruit. Ja, we beginnen met het standbeeldje. We zullen zien hoe het maar in houten poort is. Zo, nou is het al wat. We moeten eerst even ontbijten, want we hebben geen ontbijt hoor. Lekker, lekker, lekker. We hebben besteld, we hebben beide hetzelfde menu, een burrito, something, met scrambled eggs erop. En wat frietjes krijg je erbij in. Fries, homemade fries. Heat. Geweldig. Welcome to your park. Dat is wel leuk betocht. Zo van, ze is welkom tot Jim Park. Ze verwelkomen u eigenlijk al. Hoe weten ze dat we komen? Heel vaak gaat ook Grutte Pier, maar eigenlijk bij ze is Peter. Hoe ligt het helemaal? Waarom had nooit in het air hoor? Dat was de shot bij Peter. Die had een houten poort. En ja, dat komt omdat er vochten had met de Spanjaarden. De Friesen die dus in New York komen. Ja. Dus straks als in Praag, dan is het idee. Dat is toch even die stokbeet hoogst. Ik is ook wel zin met duizenden mensen die dat al in hadden. Ja. Ja, trots. Zandje in de eeuw wie hier echt al de Director General of New Netherlands. Nou, hoe mooi is dat? En ik denk net dat er hier volle mensen zijn, dan staan een paar boerderijen heen uur. Maar toch, hier ben je voor de baas toe. Stuyvesant High School is right here. And have you learned about Peter Stuyvesant, about what he did here in New Amsterdam? I did. We learned it in school, and actually, if I'm not mistaken, down in the Museum of Natural.
natural history. There's an exhibit there. That's where they first started out with New Amsterdam. Yeah. Right about Wall Street is. It's called Wall Street because of the wall they had. Because of the wall. Yeah. And Canal Street because there was a canal. Yeah. Like a Dutch canal, you know, Yeah. just like in Amsterdam. Yeah. Oh, so enjoy your trip. Yeah, thank you very much. Okay. You too. Thank you very much. It was a pleasure. Yeah, Okay, pleasure be to well. meet you. Geweldig. Nou, we zullen nog even naar onze contacten die het weer had. Want we zijn dus voor een opdracht. En die zullen we nog even uitvoeren. En daarvoor moeten we naar Brooklyn, of is het nou Brooklyn? Heel snel. Dat komt van vroeger, hè, van het Nederlandse Brooklyn. Dat wie nou iets ouder is de Brooklyn. Dan moesten ze dingen op netten. De Brooklyn. Oké. Ja. Ik dacht dat het van Breukelen weer. Nee, dat wordt vaker toch. Ja, is dat ter plekke betaald. Ja, dat klopt. En zoals bijvoorbeeld het woord Jamaica. Dat komt van Jamaica. Dat is een heel bekend versje, Jamaica. Dat gaat zo van en ben je bij Jamaica. Nou, daar gaan ze hier Jamaica van maken. Manhattan, of Manhattan staat ze hier dan steeds, maar dat komt van het Nederlandse Manhattan. En dat komt er eigenlijk op deel van hier vroeger dan geld. En dan zijn ze in Manhattan. Ze hebben Manhattan geld. Hè? Dat is een beetje een awkward, want ja, ze moeten dat heel uitspreken. Manhattan geld. En dan gaan ze hier dus van maken Manhattan. Hier daar even interviewtjes opnemen hier, dat is het idee wat. Dus let's go for it. Maybe I'm paranoid, but it's like the beginning of fascism here. He's not going to give up his presidency. He's not going to give up the power. Een fantastisch mooi view hier van die bergen op het hele Manhattan gebeuren. Het is prachtig. Genietje, hè? New York. Ik vind het echt een fantastische stad. Geweldig. Nou, het wie, de eerste rij dat we weer echt fantastisch waren. Mooi Sintje, maar het is nog een beetje drizzly of zo, hoe zou ik maar zeggen. Het is een beetje reinerig. Dus we gaan nog maar even een Uberke besteld. We moeten even naar de andere kant, naar Brooklyn. Want toen kist de hele tijd wel met die metro gaan. Maar ja, dat is ook een heel gedoe. Dan moest je eerst een kilometer in naar het metrostation. Dat is een vieze bende daar. Dus we staan ook gewoon hier even voor onze appartementjes te wachten. Geweldig. Daar is je, hè? Oh, wat doet er nou? Wat doen we nou? Ja, ik denk dat zat er hier. See no evil, speak no evil. See no evil and Hear no evil. Oh, zo. Het probleem is hier dat de traffic is hier verschrikkelijk. Ja, voor deze man inderdaad zei terrible. Because they don't enough on the bridge. They only 3 or 4 bridge. That's it. Ja, so many cars, no enough. Op zich zitten we wel warm, dus dat scheelt. We zijn met hier te voortgaan. Zo, dan moet iedereen weer invoeren naar links, hè? Ik doe altijd. So many traffic, they do construction, man. Why don't do it on the night time? Wat gaan we doen? Right? Nobody. Nou, Een weg afzetten. En dan moet er ook nog een hier. Politie? Wat is het? Dan moet de politie er ook nog doorheen. We staan heel vast hier. Dit al wat hier. Het is inderdaad een drama. Shit, the close 3. ja. En die politie achter die maar kan ik het hier wat boeien, hè? Nee. Dat is hier ook in Amerika zo. Dus die politieauto die zit gewoon in de file gewoon. Ja. Thank you. Okay, thank you very much. Okay, be careful. Take care. Thank you. I'll give you 5. Yeah, thank you. Appreciate it. Thank you. Bye. Thank you. Nou, dat is praten hier. We zijn nu bij de 60 Cedar Street. Die is dan daar inderdaad. En ik denk dat we hier aan een afspraak mee hebben. Dus, My name's Katie. I live in Brooklyn, New York. I work in media. I'm optimistic for a change. My name's Sam. I also live in Brooklyn, New York. I work for theater. Geweldig. We bivakeren dus in Manhattan. En heel veel mensen die zweren bij Brooklyn, dat is dan Brooklyn tak is. Maar eigenlijk, Queens is misschien nog wel volle leuk. Er is eigenlijk net een toerist die hier is. We zijn de enige. De meesten zitten al een beetje zwart te zien dat we met die camera's hier omstappen. Maar nog is wel echt het gevoel dat het echt in een week best. Dat is echt wel super leuk, ja. Het lijkt wel dat ze wel heel flink investeren. Het lijkt het wel dat de mensen flink investeren in auto's. Ze halen mooie auto's op het hier, maar
waar die auto's dan staan. Nou, er zijn al heel iets flatjes en zo, dus dat is toch wel echt amazing. Awesome. Een van de kandidaten van de verkiezingen die had je een kantoor. Want ja, als er iets met de persachtigs dwaan was, dan was hij eerst onmelden. Dat had ik nog vermoord dingen, maar ik had geen reactie waarom kregen. Dus we rennen nog gewoon door de week heen. Hè. Wat kan je vinden? Misschien hebben we deze man wat vrij, die draaien een checkje. Okay, I tell you right now, who am I supposed to tell you who I'm going to vote for? That's the whole problem. You feel me? Ja. Okay. Geweldig. Zie wat hij van mij nou gehad heeft, zie wat hij van mij nou gehad, zie. Zo, nou, heb ik... Leuk als jongen haast naar de Frieske vlogger. Vond je het leuk filmpje dan toen omheen? Was nog meer van Michel? Ik ga echt een Instagram kanaal. Dat is heel hard. Ik ga echt Instagram. Of ik zeg Insta. Wat? Oké, best. Abonneer die op de Frieske vlogger door je op de abonneerknop te drukken. En druk even op dat beltje wat erbij zit, want dan krijg je elke keer een melding. Oké, ons je. Geweldig.